Hallo allemaal en welkom bij deze video van Fred Outdoor. In deze video gaan we het hebben over hoe je een eerste hulpkit alternatief kunt gebruiken voor als je echt geen andere middelen ter beschikking hebt. Voordat we überhaupt doorgaan naar de kern van deze video. Allereerst, een eerste hulpkit die bestaat uit noodzakelijke items die je alleen voor de daarvoor bestemde handelingen dient te gebruiken, zoals verwondingen enzovoort. Nou, is er dus geen noodzaak, dan dien je deze items ook niet anders te gebruiken, is mijn mening. Nou, zit je nou in een survival situatie en zijn je middelen beperkt en het probleem waar je mee dealt is levensbedreigend en een groter gevaar op dat moment dan mogelijk gewond raken, ja, dan is het een kwestie van nood breekt wet en dan dien je dat probleem acuut op te lossen. Oké, laten we dus vooropstellen in deze video, het gaat dus om worst case scenario. Nou, survival is overleven, dus alle middelen die je ter beschikking hebt gebruiken om te overleven, zodat je het thuis kunt navertellen. Het gebruik maken van je eerste hulpkit op een alternatieve manier is dus een afweging. Een afweging die je op dat moment zelf moet maken. Dat kan ik niet voor je doen. Oké, niet elke eerste hulpkit is hetzelfde. Wees op de hoogte van de inhoud van jouw eerste hulpkit. Nou, meestal zijn er wel een aantal basisprincipes, items die hetzelfde zijn. Als eerste, tape. Nou, tape gebruik je om iets te fixeren, zoals een verband of iets dergelijks. Nou, er zijn natuurlijk tig alternatieve opties waarvoor je tape kunt gebruiken. Oké, next. Handschoentjes. Handschoentjes gebruik je als je een slachtoffer wil behandelen en om jezelf te beschermen tegen bloed enzovoort. Een alternatieve manier om dit te gebruiken lijkt mij een waterreservoir. Een reddingsdeken. Een isodekentje. Het wordt normaliter gebruikt voor onderkoeling, overhitting en brandwonden. Een alternatieve manier om dit te gebruiken is voor signalering, voor signaal. Maar ook als een extra laag voor een noodonderkomen. Een verbandsschaar. Nou, de naam zegt het al. Die gebruik je normaal voor verband of om kleding door te knippen. Maar je kunt hem natuurlijk ook voor andere zaken gebruiken. Zoals koord, dierenhuid enzovoort. Nou, zo zullen er nog wel tal voorbeelden zijn waarvoor je de verbandsschaar kan gebruiken. Ik draag ook naaldjes in mijn eerste hulpkit. Die verhit ik dan en die gebruik ik om blaren te prikken. Dat is niet de juiste wijze om dat te doen. Daar ben ik me te degen van bewust. Normaliter gebruik je daar pipetnaaldjes voor. Een alternatieve manier, een optie voor een naald, kan zijn een noodkompas. Verband. Wat is een eerste hulpkit zonder verband? Nou, dit gebruik je natuurlijk voor diverse eerste hulp handelingen. Een alternatieve manier om het te gebruiken kan zijn om iets vast te knopen, dus om koord van te maken. En je kan het gebruiken als charcloth. Een driekante doek. Nou, die is al heel veelzijdig als het gaat om medische handelingen, zoals het aanleggen van een noodtourniquet of een mitella bijvoorbeeld. Alternatieve zaken die je ermee kan doen. Je kan er koord van snijden
Je kunt het gebruiken als een pre-filter. Als charcloth. Of je kan er een geïmproviseerd wapen van maken. Last but not least. Meestal zitten er items in je eerste hulpkit die je kunt gebruiken als vuurstarter. Voor als je snel, rap een vuur nodig bent. 5x5 compressiegaasje met een beetje vaseline. Next, een ontsmettingsdoekje. Oké, wat ook heel goed werkt is anti-insect spray. Goed, niet heel gebruikelijk dit. Een aantal handelingen die je kan toepassen in geval van nood. De worst case scenario waarover we het hebben gehad. Heb je simpelweg niks anders, dan zou dit eventueel een optie kunnen zijn. Ik hoop dat jullie de video leerzaam vonden en dat het leuk was. Laat het me vooral weten in de reacties. Kennen jullie nog meer alternatieve manieren? Dan hoor ik het graag. Het kan zijn dat ik er een aantal ben vergeten. Het is niet heel gebruikelijk dit. Ja, laat het me vooral weten. Dat vind ik heel interessant. Dit was in ieder geval weer vanaf mijn kant. Ik zeg stay safe en tot de volgende. Mooi.